Wie zit er naast me? Paul Meijers uit Oost-Soeberg. En Paul, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ja, heerlijk lijkt me dat. Nou, Veerle is al bezig voor je. Super. Kunnen wij ondertussen even praten? Is goed. Als het nou gaat over geluksmomenten, waar denk je dan aan? Geluk ligt soms gewoon voor je voeten. Geluk kan je ook opzoeken. Het is ook heel fijn om als iemand spontaan tegenkomt en we hebben even contact, communiceren en daar kan je ook gelukkig van worden. Geluk zit niet in grote huizen, grote campers of auto's. Nou, ik wil nog altijd de loterij winnen hoor. Ik weet niet of je daar gelukkig van wordt, van heel veel. Ik kan wel een poging wagen. Ik kan wel zeggen, je kan ook geluk opzoeken. En hoe doe je dat? Geluk zit eigenlijk in je hier. Geluk kan je opzoeken bijvoorbeeld, ik zoek geluk op bij de zee. Dus vanuit Oost-Soeberg ga je naar Vlissingen? Of het kanaal of het strand waar ik ben of waar ik dan op reis ben. Ik zoek de zee op, 's winters en zomers en dan ga je daar even in. En dat is natuurlijk soms koud, soms warm. En daarna heb je zoiets van yes, overwinningsgevoel. En daar krijg je ook geluk van. Dus hoe koud het in de winter ook is, dat weerhoudt jou er niet van om er toch in te gaan? Nee. Het is ook een soort mindset. Je gaat maar eerst maar 1 minuut is oké. Ja, tot je knieën? Nee, gewoon tot hier hè? Ja? Ja. Echt zwemmen? Even zwemmen, even door en daarna gewoon weer wegfietsen. Maar geluk is eigenlijk maar wat voel je ongrijpbaar. dan? Wat voel je dan op het moment dat je uit het water komt? Eruit is heerlijk, erin is... Dat is niet zo'n geluksmoment. Nee, dat is niet... Nou, dan moet je maar gewoon verder denken. Er is meer dan dat. Dan weet je, het komt er zo aan. Ja, precies. Daarna een warme chocomel en het slaat. Geluk betekent geloven in God en dan heb je alles. Nou, op dit moment met goede vrienden waar wij 50 jaar vriendschap mee hebben. Een dagje uit in Middelburg. En we gaan straks op bezoek bij een ander stel goede vrienden in Groede. En dat wordt ook een hele leuke familiereunie. En dat we dat met elkaar mogen doen nu, na ruim 50 jaar, dat maakt mij wel gelukkig. Wie zit er naast mij op de barkruk? Ik ben Helen Slager. En waar kom je vandaan? Ik kom uit Kattendijken. En Helen, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Oh, zeker. Ja? Lijkt me heerlijk. Dankjewel. Als we het hebben over geluk, en dan kan het gaan over heel groot geluk, maar ook over kleine momentjes. Waar denk je dan aan? Nou, dan denk ik eigenlijk het meeste aan mijn kleinkind. Ja? Hoe heet hij? Hij heet Stijn. Stijn. En Stijn is altijd een feestje. Dus ik heb vroeger veel op hem gepast. Soms wel 3 dagen in de week als papa en mama moesten werken. En Stijn was altijd een feestje. Dus, en hoe oud is Stijn inmiddels? Stijn is inmiddels 13 jaar. Ja? Hij is brugklas, brugpieper hè, heet het. En hij gaat echt goed naar school. En hij komt bij ons langs fietsen. Want Stijn woont in Wemeldingen, gaat tegen Goes naar school. En wij wonen buiten Kattendijken in de polder. Nou, en dan als ik 's morgens met de hond ga lopen, dan kom ik hem en zijn vriendje nog wel eens tegen. En dan stappen ze af en dan krijg ik een knuffel van allebei. En nou, dit is echt geweldig. Van allebei, ook van het vriendje. Ja. Dus dat is echt geweldig. Ja. Maar hoe zit dat dan? Want normaal krijg je van een vriendje geen knuffel. Nee, dat klopt. Nou, dit vriendje is al zijn beste kameraad vanuit de peuterspeelzaal. Dus ze waren toen 2,5 of zo. Dus ze kennen elkaar al heel lang. En het vriendje komt uit Syrië. En heeft een opa en oma in Syrië. En een opa en oma in Duitsland. Maar die ziet hij maar 1 keer per jaar. En hij vindt het wel heel erg leuk om te zien hoe Stijn met opa en oma die zo dichtbij wonen. Want ja, we hebben veel contact met elkaar. En het vriendje heet Waffa. Schat van een kind. En die gaat ook wel eens mee met bijvoorbeeld een verjaardagsuitje of zo. En komt regelmatig ook bij ons thuis. Dus wij zijn een beetje vervangende reserve opa en oma. Ja. En dat is gewoon altijd geweldig leuk. En ik moet er vreselijk om lachen, want dan komen ze langs, fietsen. Vaak is er nog een vriendje bij. Die moet dan wachten tot we klaar zijn met knuffelen.
voordat ze weer verder kunnen rijden. Nou, dat is toch geweldig. Geluk, gewoon de leuke dingen kunnen doen in het leven die belangrijk voor je zijn. Maar het is een beetje een niet-zeggend antwoord. Ook gewoon dat het zonnetje schijnt. Dat is denk ik ook al wel geluk. Ja, mijn man. Het zonnetje. De zee, Zeeland. Rust, ruimte. Werken. Wat is geluk? Ja, dit eigenlijk wat je hier ziet is geluk. Het gezinsleven, ook het geloof in God, heel erg belangrijk. Dat maakt me ook gelukkig. En de rust in het leven, ik denk dat dat echt wel... hoe kijk dan? Het is toch gewoon geluk als je hier naar kijkt. Ja, dat. Wie zit er naast mij op de barkruk? Vinnie van Dixhoorn, uit de Neuzen. Uit de Neuzen. Ja, 19 jaar. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Graag, lekker. Ja? Kijk eens. Dank u wel. Veerle heeft er een voor je gemaakt. Super. Als het gaat over geluk, geluksmomenten, Ja. hele kleine of hele grote, waar denk jij dan aan? Aan hoe ik mijn opleiding behaald heb. Het hele traject, zeg maar. Ik ben begonnen als... Na de middelbare school bedoel je? Ja, na de middelbare school, na de vakschool, zeg maar. Het Scalda MBO. Ik ben begonnen als student in de procestechniek. Ja, dus dat is dat je in fabrieken komt te werken? Ja, zeker. Als monteur, zeg maar. Als flensmonteur. Daar ben ik mee begonnen toen ik 15 jaar was. Uiteindelijk, ja, ik heb er veel info over opgedaan op open dagen en zo. En het schoof ook een redelijk goed loon. Dat was ook een voordeel. Alleen uiteindelijk lag het me toch niet. Ik heb het wel een jaar volgehouden. Alleen het was net met hakken over de sloot over, zeg maar. Dus ja, uiteindelijk toch voor een ICT-opleiding gekozen. Ja? Dat lag me wat meer. Dat was wat makkelijker ook en zo. Dat was dan MBO niveau 3. In Terneuzen ook. Want niveau 4 leek mij interessanter. Want dat wat uitdagender. Maar dat was enkel in Vlissingen. En ik had nog geen rijbewijs, want ik was nog maar 16 jaar. Oh ja, dat is lastig. Dus het OV was ook niet optimaal. Dat was ook een beetje omslachtig. Dus uiteindelijk heb ik er dan voor gekozen om de ICT in Terneuzen te doen, niveau 3. En dat heb ik 2 jaar gedaan, versneld. Want origineel is de opleiding 3 jaar. Dus dat school ook heel veel. Die heb ik in 2 jaar afgerond. En daar ben ik voor gediplomeerd ook. Heb ik ook een aantal stageplekken gehad, waardoor eigenlijk ik een baan ben gaan zoeken. En uiteindelijk ben ik bij een stagebedrijf gebleven. Die wouden graag dat ik daar in dienst kwam. En zo ben ik eigenlijk doorgestroomd naar een elektroopleiding. Daar zit ik nu van in mijn eerste jaar. Oh, dus daar heb je nog geen diploma van? Nee, daar ben ik nou mee bezig, zeg maar. Ja. En dat is dan BBL, dus 4 dagen werken, 1 dag school. En dat gaat ook allemaal goed, moet ik zeggen. Dat is wel een stuk fijner dan 4 dagen les, zeg maar. Jij werkt liever? Ik ben liever iemand die met zijn handen bezig is, ja. Ook gewoon in het klaslokaal zelf zitten. Dat ben je beu na een tijdje. En wat is dan precies je geluksmoment? Was dat het moment dat je hoorde dat je geslaagd was en je diploma had? Ja, dat ik toch mijn plek heb gevonden, zeg maar. Na wat andere routes, dus eerst de procestechniek, dan de ICT. Dat ik dan toch uiteindelijk in een ander vak beland. En toch mijn draai erin vind, zeg maar. En dit is het definitieve of kan het nog anders worden? Nee, dit is het definitieve. Ja? Ik heb wel mijn roeping gevonden, zeg maar. Oké. Dat is toch wel een bepaald geluksmoment, zeg maar, voor mij. Ja. Dat je iets vindt, zeg maar. Ja, het is en lastig. dat je dan ineens weet, dit hoort bij mij. Als ze vragen van wat wil je worden later, dan zijn er zoveel keuzes en zoveel opties. En als ik nu vraag aan jou, wat wil je worden later? Dan is het elektromonteur. Elektromonteur. Ja, zeker. Nou, kijk.